Hegge 5-2-4. Hultland 5-2-5. De 5-3-2. De 5-3-3. Jeppe 5-3-7. Let me give you all the names one more time. Herre 5-2-4, Hilbrand 5-2-5, Jimte 5-3-3, Jorke 5-3-2, Jeppe 5-3-7, Mans 5-4-3, Pelle 5-4-5, Rutger 5-4-6, Sime 5-5-1 and Ulko 5-5-4. Ten horses selected throughout the day. These horses are between 4 and 8 years old. Walking around together so the judges can see how they perform, how to compare them, because they are several groups put together now. De achterrij 10 hengsten in de kampioenschap jonghengsten. Iedereen met een eigen kwaliteitje. An arena full with horses with unique qualities, promising young stallions. We gaan nu met de jonghengsten doen. Kijk welke hengst bij u nu al het meest populair is. And we're going to check with you in the audience who thinks which one you prefer. Herre 5-4-2, 5-2-4, Hilbrand 5-2-5. Jorke 5-3-2. Jorke 5-3-2. Jimte 5-3-3. Jimte 5-3-3. Jeppe 5-3-7. Jeppe 5-3-7. Mans 5-4-3. Mans 5-4-3. Pelle 5-4-5. Rutger 5-4-6. Sime 5-1-1.
and Ulko 554. Waar is dat? Okay, we're going forward and walk. Instap. En dan achter de baan de laatste 1 voor 1 komen ze nog een keer binnen. Mooie muziek van het team van Kopmans geluid en even erachter. We gaan nu beginnen aan het kampioenschap jongheengsten. De eerste is in aantocht. Dames en heren, ladies and gentlemen, Hegge 5, 2, 4. No announcement needed. Heren 524. Direct uit de startblokken. Hegge 5, 2, 4. Super mooi begin. A lovely start. In aantocht. Jos Vis. And the horse is coming next was a very fresh one. Gaan kijken. Deze kampioenskeuring. Naar Hilbrand. 5, 2, 3. Going to watch the performance of Hilbrand 525.
in te dansen. And he is dancing. Top. Onze ringmeesters, dames en heren, het weer super voor elkaar. Wat een dag, wat een verloop. Dankzij de geweldige inzet van de ringmeesters. De volgende is alweer in aantocht. De kampioenskeuring, Jongheingsten, Jokke, 5, 3, 2. And I guess you heard him. Jorke 532. Wisseling van de wacht. Twee naamgenoten van elkaar. Komen Changing the two Jimte with the same name. 3-3. Jimte 533 together with runner Jimte. Jimte brengt hem voor. Oh. Dat was een mooi begin voor de jury. And he's leaving a nice gift for the judges. Mensen, wat is dit spannend en later Hengst zich weer fantastisch zien in het kampioenschap Jongheingsten. Dan Jimte, 3. And those stallions are showing themselves beautifully today. Dan nu. Dan nu. Dames en heren, wederom in het kampioenschap 2026. Jeppe 5, 3, 7. And I think my job is very easy today. Jeppe 537, Top laten the zitten. champion of the Stallion Show
24 and 25. Jette, 5, 3, 6. En u deed geweldig mee, we zijn er nog niet door. In het kampioenschap Mans 5, 4, 3. And then Mexican owners, Mans 543. Frisian horses all over the world. Mans 5, 4, 3. Daar is hij. Super spannend. Next one, please. Gaan richting Juppies. Het kampioenschap. En spellen. 5, 4, 5. Zoals gezegd, de jongeren richting 5, 4, 5. And we are looking at the youth now. Pelle 545. Nog 3 hengsten te gaan. Binnenkomst. De kampioenschap van Rutger 5, 4.
Namens Rutger 546. There he goes, Rutger 546. Namens Silva net ingeschreven. Een mooie berichtingonderzoek Community Center Exel. Nu in de kampioenskeuring. Maxime 551. And the people are cheering for him, Sime 551. Wat lieten ze zien? De laatste. Nog zo'n jongens, dames en heren. Entree van Ulco. And then the last but not the least, Ulco 554. Veel fans. And he has a lot of fans in the audience. Ulco 554. And that was it. All the young stallions. We are inviting them back in.
And speaker Bert is asking everybody, who do you think? Ik hoor 10 verschillende namen, dat is wel. And Bert is hearing about 10 different names. De gladiatoren komen weer binnen. Gladiators in the arena. Ja, kan je maar eens richting de hoek hier van de piste gaan we staan hand houden. And one of the most exciting moments is going to happen now. Horses have to stop in the corner Nou, zet ze maar in. near the exit. And Bert is going to tell them if they can stay Mensen, or if they have to go through that door. Deze kampioenskeuring jongste. Kijk, nou staan die prachtige staart. Wat mooie baan. De statuur. Beautiful feathers, long mane and tail. He did quite the impression today. But not all of them can stay. We are going to say goodbye to Herre. Temperamentvol. A lot of temperament. Extremely beautiful. Wat een uitstraling. Maar het doek gaat vallen. Elegant outlook. But the curtains are falling for Hilbrand 525. Dan Jorke. And then Jorke. Altijd mooi bewaakt Jorke. Beautiful, youthful. Ook hier de baan verlaten. And he is also leaving. Super gepresteerd. Jipte en Jipte. He did great. Jipte heeft er alweer This vast. Beautiful, youthful Jimte. Zet er even goed neer. His ears to the front. Vandaag doorgedrongen tot de galerij der kampioenen. Ook voor Jipte, dames en heren, gaan de doek vallen in afscheid met applaus van Jipte. But we are going to say goodbye to Jimte. Kampioen. Champion 2024. 224. Kampioen Champion 2025. 225. Maar we hebben weer een ander jaar. En nu 2026. But now, 2026. Let's ask the audience. Let's give your opinion. If you were the judge, if we would do another round, but you are not the one deciding. The judges, they told Bert, not us. Is everybody enjoying themselves? Bert is letting us wait. He stays. Worth the wait. Worth the wait. Not too many left. And then Bert is teasing Age Okkema a little bit. Mans 543 stays.
mooie jonge lichtingmensen. And then we go to the younger horses, 5 years old. Pelle 545. He's looking at the exit. He looks beautiful. We're going to hear a lot from this horse. But today, are we going to take him to the championship or not? Yes, he stays. Beautiful, youthful horse. Lovely stature. Rutger 546. He gave us a lovely impression today. He's an asset to the breeding program. But we are going to say goodbye to Rutger. And then, in this audience, being only 5 years old, Sime, 551. He did so well today. But we are saying goodbye. And then the young stallions, they have a long road to go. They have a long road ahead. But we have one more youngster here. Ulko. Ooh, many people love him. But in the Olympic Games you have only 3 medals. Bronze, silver, gold. And then you only need 3 horses, right? But. Hearing you guys, it might be fun to keep him, right? He stays. Forward and walk. Hengsten komen weer op de middenlijn te staan. Straks fokkers, eigenaren en van de reservekampioen en van de kampioen graag direct in de bank. Oei, oei, oei. Spannend, spannend, spannend. Sabine, ga je gang. Listening to Sabine Zwaga. The judges were united here. They haven't been approved on their offspring yet. But we were looking at a horse with a lovely exterior. Conformation was beautiful. Reserve champion. Mans 543. De second kampioen Mans 543. But now, one thing left, champion. A lovely debut.
Hier fantastisch dragen. A fantastic trot. We hebben Pelle, die heel mooi doorontwikkeld is. Pelle, who developed himself lovely. But for us, Een hengst die in draf heel a stallion with a nice uphill trot, like Age Okkema wants it, carrying himself. 2026, Jeppe 537. And that's the third time in a row. Hier staan de reserve kampioen en de kampioen. En Kleine Koppers komt erbij. Dames en heren, Sophie Neemans, John Bonen namens het bestuur aan de hulp brengen. Kampioen Jongheemsten, Jeppe 537 van Albin 469. Armenij Hiede van de Westerhoeven van 4448. Van Valerie Lampers in Alteneer. Willy Volmer uit Lunte, de trotse eigenaren. And we are inviting in the breeders and the owners. Champion Jeppe, the owners, the Volmer family, bred by the Lopers family. And the reserve champion, Mans 543, bred by the Slagers Karnebeek family and in ownership of the Mexican stables, Ganaderas Huastecos in Mexico, Zaragoza. Ribbons, flowers, happy owners, happy breeders, and of course we're going to have a lap of honor before we do the overall championship. Jeppe 537 champion, Mans 543 reserve champion. Mans 543. Vlugmensen van de Sabine Zwaga, Jan Hennings en de Manuel Gasseling. Dit zijn de paardjes. Hier hebben we naartoe gewerkt vandaag. Dit doet ertoe. Het zijn de onvergetelijke momenten, zeg ik altijd, maar we hebben mensen achter de kampioen en de reservekampioen, fokkers en eigenaren. Dit is jullie moment. Stralende gezicht in de biesten, dames en heren. Wat een ontknoping in deze kampioenskeuring Jongheemsten van de KNPS. Wat een dag. Dat is het weer genieten. Hele plaatjes, hele vastgelegd door teamshots. En de privéfotograaf uit Mexico. Mexico. Ja, en gaan mensen de baan verlaten. Gaan we hier onderlopen. En dan zeggen we kampioen en de kampioen en straks het algemeen kampioenschap. De tijd begint te dringen. Denk dat we kunnen. Kampioen Jongheemsten, Jeppe 537, reservekampioen Mans 543. It's up to you. De mensen gaan weer staan. Dit is mooi. Dit is
Duidelijk.